slaapt op haar schommelpaard, op haar houten schommelpaard, op haar rode houten schommelpaard. Sst, maak haar niet wakker. Maak Mu niet wakker. Misschien droomt ze wel van verre reizen of van een tocht rond de wereld. Een tocht met haar schommelpaard, de hele wereld rond, met haar rode houten schommelpaard. Mu zit vaak op haar schommelpaard. Mu zit eigenlijk altijd op haar schommelpaard. Ze komt er nooit af, zelfs niet om te eten. Mu eet op haar schommelpaard, met een vork. Dat is moeilijk, maar Mu kan het. Mu kan heel veel op haar schommelpaard. Mu kan haast alles op haar schommelpaard. Mu kreeg het schommelpaard van Sooi, van oude Sooi. Oude Sooi kan goed timmeren. Hij timmert kasten en bedden en tafels en stoelen en huizen en boten. Alles wat je maar wilt, timmert Sooi. Zelfs een fiets als je dat wilt. Of een bal als je dat echt wilt. Op een dag timmerde Sooi een schommelpaard. Hier, zei Sooi toen het klaar was. Dit schommelpaard is voor jou. En hij gaf het aan Mu. Zomaar, omdat hij geen enkele bijzondere reden kon bedenken. Van schommelen word je slim, zei Sooi nog. En hij ging weer timmeren, een kooi of een ladder, of misschien wel een houten paraplu, als iemand dat echt wou. Mu ging op het schommelpaard zitten en kwam er nooit meer af. Zelfs niet om haar verjaardag te vieren. Dat is moeilijk op een schommelpaard, maar Mu kan het. Mu kan het echt, met taart en kaarsjes en met cadeautjes. Van schommelen word je slim, zingt Mu vaak. En ze schommelt en ze schommelt en ze hummelt en ze mummelt de hele dag door. Of tot ze in slaap valt, zoals nu. Mu slaapt op haar schommelpaard, op haar rode houten schommelpaard. Dan staat het paard stil, heel stil, zo stil als het maar kan. Stil voor Mu. Soms versiert Mu haar schommelpaard met lintjes. Heel veel lintjes, in alle kleuren. Ze wapperen dan door elkaar, alsof het waait. Alsof het herfst is. Mooi, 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 roept Mu dan. En ze schommelt en ze hommelt en ze hummelt en ze mummelt. En de lintjes wapperen en de lintjes waaien. Alle kleuren, de hele dag door. Soms schommelt Mu heel zachtjes. Soms schommelt Mu heel hard. Zo hard dat het lijkt alsof het paard op de tippen van zijn tenen staat. Pas op, Mu! Pas op, Mu! Roepen haar vader en haar moeder dan. Pas op, of je valt om! Maar Mu valt nooit om, nooit. Zelfs niet als ze rechtop staat. Mu kan heel goed schommelen, heel zachtjes en heel hard. Rechtop en rechtdoor. Schommelen en hommelen en hummelen en mummelen. De hele dag door, op haar houten schommelpaard, op haar rode houten schommelpaard. Je bent te oud om te schommelen, zegt haar vader soms. Je bent te groot voor een schommel, zegt haar moeder vaak. Maar Mu wil schommelen, schommelen en hommelen en hummelen en mummelen, tot ze zo oud is dat ze alles weet. Of misschien wel tot ze doodgaat. Ja, denkt Mu, ik schommel tot ik doodga. Ik schommel op de mat en ik schommel op de stenen. Maar het liefst, denkt Mu, het allerliefst wil ik schommelen op een berg, helemaal boven, op het allerhoogste plekje. Maar dat gaat niet, zegt haar moeder dan. Op het topje van een berg kan je niet schommelen. Je schommelt eraf, je valt naar beneden, je stort te pletter.
Maar Mu denkt dat het wel kan. Mu denkt dat je overal kan schommelen, als je het echt wilt. Ik wil schommelen op de zee. Dat gaat niet, zegt haar vader dan. Op het water kan je niet schommelen. Je bent te zwaar, je zakt erdoor, je verdrinkt. Maar Mu denkt dat het wel kan, als je het maar heel zachtjes doet. Mu wil ook schommelen in de woestijn, helemaal alleen, tussen bergen zand. Dat gaat niet, zegt haar moeder dan. In het zand kan je niet schommelen. Je raakt vast, je zinkt weg, tot aan je knieën in het zand, of nog dieper. Maar Mu denkt dat het wel kan, als je maar hard genoeg schommelt. Ik wil schommelen in het hoge gras, zo hoog dat je me bijna niet meer ziet. Dat gaat niet, zegt haar vader dan. In het hoge gras kan je niet schommelen. Je komt er niet door. Je raakt verstrikt. Het gras zit in de weg. Maar Mu denkt dat het wel kan, als je het maar heel voorzichtig doet. Ik wil schommelen tussen rode papavers. Een heel veld vol. Mooi, mooi, mooi. Ach, dat gaat niet, zegt haar moeder dan. Tussen de bloemen kan je niet schommelen. Je schommelt ze plat. Maar Mu denkt dat het wel kan, als je het maar heel precies doet. Als je altijd mooi op hetzelfde plekje blijft. Dat is moeilijk met een schommelpaard, maar Mu kan het. Mu kan veel met haar schommelpaard. Mu kan haast alles met haar schommelpaard. Ooit, denkt Mu, ooit probeer ik het. Als niemand het ziet, hoog op de golven van de zee of helemaal alleen in de woestijn. Op het topje van een berg, in het hoge gras of in een veld vol rode papavers. Ja, dat wil ik. Denkt Mu. Doe niet zo gek, Mu, zeggen haar vader en haar moeder. Doe niet zo gek, Mu. Ik doe het toch, denkt Mu, ooit, als niemand het ziet. Maar nu slaapt Mu. Alles is stil. Of toch niet? Mu is wakker. Ze wrijft haar ogen uit. Ze wrijft de restjes slaap eruit. Of de randjes van een droom. Van schommelen word je slim, zegt Mu. En ze begint weer te schommelen en te hommelen, te hummelen en te mummelen, de hele verdere dag, of tot ze weer in slaap valt. Ik schommel, denkt Mu, ik schommel zolang ik wil, tot ik heel erg slim ben, of tot ik doodga.